Vandaag is een speciale dag voor ABC. Gezien de succesvolle samenwerking tussen ABC Mortel en Iveco NLS hebben ze iets te vieren en daarvoor hebben ze een betonmixer gemaakt. En Adriaan van NLS is hier om de auto te overhandigen. Adriaan, wat is er zo bijzonder aan deze auto? Naast dat hij er ontzettend mooi uitziet, is het ook een hele lichte auto. Het is de eerste X-Way die we hebben gebouwd. Een concept. En hij weegt maar 17 ton en dus kun je extra veel beton meenemen. Ziet er echt heel gaaf uit. Dus ik denk dat we het even moeten vieren, toch? Jazeker. En daar heb ik rekening mee gehouden. Dus ik heb wat meegenomen. Oh nou, laat maar zien.